Dus ik voelde wel dat ik fit was en dat ik weer gezond was. En dat ik het ijs goed lief. En ja, zo probeer je elke keer te verbeteren. Dus ik was ook echt blij met mijn eigen tijd. Nee, mijn eigen verbetering. Ja, en dan werd het toch wel heel spannend. Ik had niet verwacht dat het goed genoeg was voor werelddegradatie. Maar dat was het dus wel. Kleinsman werd vierde en dat leverde dit tafereel op. Kleinsman weet van gekkigheid niet waar ze met een vreugde heen moet. Iedereen op de pad krijgt een kus, knuffel of sms. Vorig jaar viel voor Kleinsman helemaal in het water vanwege een blessure. En de jaren ervoor kwam er ook vaak niet uit wat erin zat. 2006 was zelfs het ultieme pechjaar met een verkeerde wissel op het EK en de voor Kleinsman zeer vervelend verlopen Olympische Spelen. Nu, bij de eerste afspraak in het volgende Olympische seizoen, is Kleinsman terug. En mag ze dus volgende week weer internationaal gaan meedoen. Tuurlijk, dat wil je heel graag dit weekend al laten zien. Dat was stiekem in mijn achterhoofd bij het doel. Maar je moet met jezelf bezig zijn en jezelf verbeteren. En dan uiteindelijk kijken tot hoe ver het komt. Ja. Je hebt altijd de moed erin gehouden, want je hebt een aantal rotjaren gehad. Natuurlijk, eigenlijk is de laatste grote internationale wedstrijd die jij gereden hebt, waar in 2006. Heb je altijd de moed erin gehouden? Ja, ik heb altijd het vertrouwen wel in mezelf gehad. En dat komt ook omdat je gewoon een heel goed begeleidingsteam om je heen hebt. En ik heb nooit het gevoel gehad dat ik het niet meer zou kunnen halen. En dat heeft me ook altijd wel gesterkt. Het plezier staat voorop. Ik heb dankzij de sponsoren ook de stap kunnen maken naar het gewest Zuid-Holland. Daar moeten we veel zelf bekostigen. En Wim de Nels en Arnold van der Poel, die hebben gewoon een hele goede basis. Daar zijn wij niet met z'n tweeën. Er is een heel begeleidingsteam omheen. Ja, daar heb ik gewoon de basis weer terug kunnen vinden. Ik ben echt vanaf nul begonnen. Het verleden laten rusten en vorig jaar januari een nieuw begin ingezet.